Zo, ik heb hier een kroon, push button, start switch. Ik trap die rem, druk de knop. Ik hoor die oliepomp. Ik weet dat mijn oliepomp goed is, maar mijn auto swingt niet, hij start niet. Dus in sommige gevallen de starter even slaan. Dat ga ik nu proberen. Ik ga jullie wijzen hoe. Ik heb mijn wielsok daar. Ik heb die band even mijn stuur even naar links gedraaid. Ik ga onder de auto. En als je ziet, ik heb een open plek hier. Hier. En als je goed ziet, dat is mijn starter. Ik ga hem even slaan met mijn wielsok. A few moments later. Weer in de auto. Zo, ik ben nu onder de auto. Als je ziet, de starter is hier. Zo forcerend. Deze starter heeft namelijk twee schroeven die hem namelijk houdt. Sowieso deze hier en er is nog eentje daarboven. Dit kan ik niet op camera vaststellen. Maar als je die twee schroeven losmaakt, gaat de hele starter los. Maar ik ga op een andere manier doen, want hij is zo moeilijk om weg te halen. Je ziet één lange schroef hier. Ik ga die losmaken. Er is eentje aan de achterkant ook. Ik ga die ook losmaken. En dan ga ik de starter van achter weghalen om die borstels te bereiken. Zoals je daar ziet, er is nog een schroef van de achterkant van die starter. En die ga ik losmaken nu. Starter hier. Ik heb de twee schroeven losgemaakt. Ik heb gewoon getrokken. Nu gewoon hier heb je hem, die achterdeel van mijn starter. Dit was gekoppeld aan mijn solenoid op die starter, dus hij was een 12 mm schroef, die moest je ook weghalen. En gewoon moest ik dit eruit trekken. En dit is de binnenkant van mijn starter. Deze starters hebben een lock hier, want die magneet moet losgaan, of die anker. Ik weet niet wat de juiste benaming is. Kleine min schroevendraaier. Rubber weghalen. En als je hier ziet u een lock daar. Ik heb niet de juiste tools, maar ik ga proberen om hem weg te halen. De lock is nu los. Even wel krom geworden. Hoe die lock nu los is, gaat dit gewoon naar buiten. En dit zijn mijn borstels. Ik zie hier namelijk dat deze nog heel veel materiaal heeft, terwijl deze twee helemaal heel weinig zijn. Dus ik vermoed
dat deze twee borstels versleten zijn. Je ziet hem ook. En nu zit er gewoon een andere kwestie van weer losmaken. Zo, hier heb ik mijn oude. En die met de sonda. Ik ben bij een Chinese winkel. En die hem is... Zo, dat ga ik ook kopen. Ik had net gevraagd, ik was van het 75 SRI. Dus uitproberen. Hier even met het schuurpapier laten schuren. Want ja, je ziet die koperen gedeelte schuren, zodat hij goede contact kan maken. Don't you ever say I just walked away, I will always want you. I can't let a lie running for my life, I will always want you. Zo, ik ben weer onder mijn auto. Ik ga nu de achtergedeelte van deze starter zetten. Weer. Kijk als jullie het kunnen zien. Daarop, zoals je ziet, ik ga eerst deze bevestigen, die met de 12 wordt vastgemaakt, en daarna de rest met de 8. En mijn handje kan me bezoeken. Zo, ik heb de starter nu gezet, de achterste deel. Ik ga deze met de 8 vastmaken, ja, mooi strak. En die andere is met de 12, zoals je hem hier ziet. Ja, mooi strak. Dan deze plek weer zetten. Ik ga silicoon zetten, want mijn plek is gebroken. Als ik dit heb gezet, ga ik mijn pool van mijn batterij weer terugzetten. Maakt niet uit als het ik ga mijn batterijpool terugzetten, mijn grond, want ik had hem losgemaakt. Zodat hij hier niet voor me gaat vanken. Maar ik ga hier even silicoon zetten, zodat hij niet los gaat. Now for the big moment of truth. Will the car start? Ja, en mijn auto schwingt weer normaal. Geen starterprobleem meer. Yes! Oké, als je een Toyota auto hebt en je hebt die batterijpool weggehaald, wat ik zo net deed bij die starter reparatie. En je ziet dat mijn ruiten zijn open, maar ze werken niet. Wat je moet doen, je gaat bij elke ruit allemaal één voor één. Van mij waren toevallig al gezakt, maar je moet ze gewoon naar boven trekken. Even inhouden, daarna weer losmaken. Weer naar beneden. Even inhouden, weer losmaken. En dan werkt hij. En zo zie je hem hier ook. Hij werkt weer normaal. Zelf bij deze hoofdruit van me, de stuurderskant. Hij moet eigenlijk automatisch gaan, maar hij gaat niet. Gewoon inhouden. Even inhouden. En hij werkt weer. Sommige mensen weten dit niet, maar ik hoop dat door het kijken van deze video jullie het weten.